Mijn vader die had Grete Massen gehouden bij het op het land. Die in de jaren had Grete Pier kreeg gewoon met Holland en Grete Pier die koe de Holland was neer verslaan. Maar het was wel heel zwaar om die Hollanders te verslaan. Daarom hier Grete Pier de krieg verlenen gewoon in de jaren. Maar die moeten dus Fries wel in de achtergrond houden, want het Fries moet niet te bek gaan. Tegen dank. Hey,